Dit beeld willen de initiatiefnemers graag zien. Ben dit op een fiets stappen. En daarom wordt nou een smartphone inzet om de band aan het fietsen te krijgen. Bij groep 8 van de Sint-Mattheus-squallen op de Jouwer jouwt burgemeester Fred Veenstra het startschot van de campagne. Ik tel tot 3. 1, 2, 3. We zien in de praktijk dat ben gewoon er weinig fietsen. En veiligheid is hier een aspect, maar soms fietsen in beweging blijven, dat is het oren wat hierbij zit. En dat beziek je weer zo leuk mogelijk te houden. Pak je zelfs wel eens de fiets? Ja, heel vaak. Heel vaak? Ja. Naar voetbalclub en naar hoes en naar gitaarles, dat soort dingen doe ik maar de fiets. Altijd maar de fiets? Ja, meestal wel. Mooi safvolle fietsende band zul je haast aanvregen waarom het nodig is om mee te doen aan de campagne. Toch, ik kom heel soort bij en die komen af met de auto of rin en dan maakt ze straks naar het vatzet onderwijs en dan maakt ze je wel op een fiets en dan een stukje verder en dan merk ze wel dat het toch ik wel een beetje gevaarlijk voor benen is omdat ze net helemaal wend zijn aan het verkeer. En dus worden de band uitdagen om met elkaar zo vlug mogelijk virtueel de wraad om te fietsen. Maar een hoor gaat het om 40.000 kilometer die in de echte wraad fietst worden maat. Ik ga van Parijs naar New Delhi, naar New York en dan weer waarom naar Jouren. Dat doen ze virtueel, dus onderwijs komen ze een hele protte plakkend zien. Daar leren ze van alles van, krijgen ze opgaven over. Dat gaat al via de computer. Maar in de praktijk moet ze fietsen. Er zit een app op en die kist even IP. En die mag even op klikken en dan haalt hij bij hoeveel kilometer we hadden die. Maar een smartphone in het verkeer, is dat wel zo veilig? De band stop je het apparaat gelukkig voort. Als het maar de hele tijd maar die smartphone in de hand, dan is er kans op gevaar.